Nou, wat je juist is dat de moesten de hele sjedde aanfretten en dat er geulen en dat de sjedde in je wezen loslijst. Nou, was dan juist waar je betaald voor en als daar haast in de jeep, dus juist ik, het wetter begint erheen te sporten. Nou, dat is nu nog heel beperkt, maar ja, de storm wordt voor vannacht verwachten en dan krijg je echt oerslag oer deze kade heen. En omdat de sjedde loslijst, ben we er toch wat bang voor. Daar gaan we echt op controleren om te zien van hoe houdt die kade zich, maar vannacht naar de storm. Nou, als je trouwt dat de sjedde in wezen al heel aanfretten is en dat kerst ik zien, gaat dat wetter aansnoemen, dat bezaal dat kerst hier onderin waarnemen. Hè? Als hij de voet op zet, nou, dan kerst je van dit leidt in wezen al vrij los. Dus als er wetter op komt, dan verwekkert het en nou ja, dan met een storm, dan wist net wat er gebeurt. Het is voor mij ook nou wat dat betreft. Meewerkers van het wetterskip besjoggen hoe de walskanten en polderdieken erbij liggen. Ook sjoggen ze hoe de storm van joen op de kades komt te staan. Plakken die door de moezenpleeg net zo stevig mee binnen, worden extra in de gaten houden. En dan is het afwachten hoe het joen komt. We hebben het no roest, de ski aan de kaden en ik aan de primaire kade, aan de Isomadik. Tussen de 100.000 en de 400.000 euro. Dat is dus de skier die optreedt zonder dat die kade verder van het waar te leien gewoon het. Maar als er dus echt door serieus hudde wien komt en er misschien wel wat fut speelt, dan kan die skier heel hard oprennen. De ski aan de kades, bezorgt het wetterskip, kosten dat net op rekenen wie. Wij hebben natuurlijk ons kaderprogramma en we hebben ons onderhoudsbudgetten. We hebben het eerst op uit betalen kennen. Maar ja, dat geld is voor orendoel bedoeld. Dus uiteindelijk zullen we dat geld toch via de belasting weer ophelpen. Morgen zal het wetterskip op een na inspecteren hoe de walskant het terugstien gaat.